Chrissy kan er niet bij. Nou. Hij doet mij. Ja, hij kan er toch niet bij staan? Nee, ik doe niet. Een beetje verspreiden, willen we niet alles op één plek zetten. Dat is niet lukken. Een beetje oppakken en dan daar die kant op En gooien. zo heb je eigenlijk niet Ja, nodig. goed Een klein zo. beetje is genoeg. Ja, zo is eigenlijk genoeg. Anders heb je weer te veel. Oké, wat wil je nog meer dan? Ja, je moet toch zeggen. Chrissy heeft genoeg, hè? Chrissy wil er niks meer op, hè? Geen salami, geen ham. Nee. Oké, een beetje snel kiezen, want anders moet ook nog. Nee. Nee. Je hebt niks meer op? Gewoon Christopher wil er niks meer op. Als we margarita willen doen, dan mag het iets meer kaas. Anders is hij wel erg koud. Ja. Kaas, vind je wel Heb lekker? je nog worst of zo erop? Ik wil Ik heb hier ook nog allemaal, worst. ik heb hier ook nog allemaal geheime laadjes, dus jullie staan naar achter doen. Ik wil geen worst. Ik wil echt geen Ja, dat worst. is gewoon zo. Ik heb hier nog allemaal geheime laadjes. Ik wil worst zo. Jullie, wil jij zelf als Chris, Margarita? Of wil je worst? Margarita doen, ik had er nog een tomaatje op. Ja. Ik wil ook hetzelfde als Chris. Ook een margarita, nog iets meer kaas. Papa, Anders is het wel erg koud. ik lust geen. Kom maar. Maar haal je hem eraf. Precies. Maar haal je hem eraf? Zo laat je hem Dan eraf. haal je hem eraf. Jij bent toch chef of niet? Hang maar weg, achter je. Gooi maar weg. Jij bent toch chef? Ben je tomaatjes erop? Ja. Ja. Gooi maar weg achter. Of geef die maar anders maar. Ja, pak jij die. Die is voor Tristan. Oké, wil jij nog wat op? Of alleen kaas? Mag alles hoor, ik heb nog laatjes onder, maar wat groentes, vlees. Wat wil je? Ook tomaatje? Je mag alles pakken. Helemaal worst of zo? Welke worst wil je? Ham? Ham? Pak maar mee. Even uit elkaar scheuren. Uit elkaar scheuren. Ja? Dus uit elkaar scheuren. Lekker zeg, Chris. Super duper hoor. Ik word al hard. Ik wil ook met. En waar moet de pizza nu naartoe dan? Hè? Ik doe In de oven. Ham. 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 Weet je uit elkaar scheuren?